Snip, Snap, Snoden. Een verhaal schreven en verteld door Henk Puister. Eigenwijs glad. Zonder al te veel hinder zullen de weg oversteken kunnen. Verkeer is er amper, wegens gladheid. Doe eigenwijze flapdrol, verweet Sanders om Vermeulen, dat we zei dat hij de fout neemluis hebben wil en gewoon deuren uit voor een frisse neuzen, een flesje jenever en een frisse metworst. Was het in de kop heeft niet in de kon, hè? Doe mocht er nou dat het normaal te pas komt. En dan is het die eigen schuld. Ik zou het zien uit op in het ziekenhuis met een puur appelsiener. Leer die kop toch eens boeken, kerel. Sanders zei dat radio haar in alle vrouwen van Vermeulen de meesten woorschouwt om beslist niet naar boeten te gaan als het niet per se hoeft. Blijf veilig in huis en voorkom ongelukken, was het advies. Een jaar geleden zaten nog verig en wel op fietsen. Maar het kan gaan veranderen. Van fietstochtjes kunnen alleen nog maar dromen. Fietsen is verleden tijd. Dat het west. Nou schoevelde hier achter zijn karen op spiegelgladde weg van Isel. Brrr, het is veel lang koud. Maar houd dat hij zijn bruine berenmutsen opdoen het. Dat was een verstandige zet. Nog even deurbieten, joh. Bis zo aan overkade weg. Dan kies Biekom met een kop koffie en een plakje kauken. De gulle wind snit door zijn klaar heen. De verandering van klimaat zullen we geen strenge winters meer krijgen. Het vergleden en het versmeren van ons milieu zal de oorzaak wezen. Gekwak en aasnijd. Moest maar op die weergeleerden vertrouwen. Piskikkers bent. Als je van hebben moest. Hij wil op pad gewoon zonder Hansen. Is hij even blij dat hij ook bedoogd heeft en dat hij zijn handwarmers aantrok van zwaar leer. Desondanks pipperen de vingers om. Hangt hem drubben als een ijspegel aan de neuzen. Hij veegt hem voort aan ma van zijn jazen. Duift handvat van schroefkaren maar amper lust te laten. Kijk, daar staan ze bij de ingang van het flatgebouw. Lange later Sanders en Leutje Lubbert met haar. In stee van dat hij twee dreugkloten van Meuren een strootje veegden, ben ze door aan een tuutje fluiten met hun beiden. Eine met abends overkander en ander met handen goud inpakt in butsen. Hier kom ik aan. Kan je het goud zijn? Douwe Sanders vroeg of het pad naar hem vrij mokken kon, keek zij hem aan als een schobe met forsverlet en hij zei: Patte deur mokken? Waarom dat? Ik huifde jij niet uit. Strontkerels, snutkokers bent. Ze denken alleen aan zichzelf. Bij Kassa hetzelfde verhaal. Er was geen ene die een vinger uitstak om hem te helpen. Nou het stoer haar om zijn boodschappen van Baandorf in het mandje te leggen. Steve holde ook op weg. Nou hem deurbieten, oh ja. En dan moest wezen worst. Een persoon wogen gliestert en sliestert midden op weg. Het gaat alle kanten op. Rodens verliezen grip. Chauffeur is stuurkwiet. Door een voorsvrij kiekgatje in vuurroede loert man weg af voor hem. Eén mist op zitten als bevroren op zijn stouwen. Gauwachtig staat de auto boetenoordem van schrik te bekomen aan kade. Man stapt uit. Portier klapt dicht. Voorzichtig laat meneer in driedouwig pak en zangrooie kleur om de kap door de mantouw achter zijn schroefkaren. Hij haapt nog woorden. Dan knipte de boos in zijn boom aan. Waar komt u vandaan? U staat midden op de weg, levensgevaarlijk. Waar ik voortkom? Oorspronkelijk kom ik van Kollam. Maar mijn oom nam mij midden in het touw dat ik gewoon jong was. Ik woon zeker mijn hele leven al in Durp. Komt u uit het zorgcentrum? Wil de ongeduldige autobestuurder weten. En met dat hij deze vraag stelt, keerde ze ook om en prikt met vinger door de plek waar het gebaar touw hoort. Nee, is het antwoord. Ik woon op mezelf. Ik woon zelfstandig in de flat doorzoot. Ik ben zo thuis. De autobestuurder schudkapt. Onverantwoord. Niet te geloven. Wie bent u eigenlijk? Wat is uw naam? Waar? Wel? Hou of ik heid? Ik ben Jacob Boetenkamp, vertelde de man. En waar ben je dan?
De meneer in zijn dreidalig pak geeft aan den haat. Aangenaam, Zwijnenberg is mijn naam. Directeur van dit, directeur van dat, directeur van de Pooskebulten of directeur van de Goldenbergen. God toch, Fortkeel. Vertrek onmiddellijk, ik ben vrij hier. Ik wil naar huis en zo gaan mogelijk. Al is met zijn verstand voor eigens heulaars als bij de persoon die bij hem staat te kwaken. Die veen denkt natuurlijk dat hem ten kloetje lapt en dat er niet meer weet waarover is. Kijk hem door nou staan te drukken en te blabekken in zijn dunne klaar. Ik kom van mijn moeder in het zorgcentrum, vertelde de man. Ik heb boodschappen voor haar gehaald. Er is toen flink het zwijn bij, jong. Zwijnenberg, verbeterde de ander. Ik wou graag dat u me meneer Zwijnenberg noemt. Zo heet ik namelijk. Man hoort koezen op een kander. Goudzwino, doe die zin. Kist het kring zoals het hebben wilst. Maar reis nou maar af. Ik ben die zat. Ik ril van de kolen en ik red me best zonder die plaasderij. Hij groet van, nou, tot kijken. Zijn bedoelens ben helder. Wees voorzichtig in die slee van een auto van die. Heeft er maar zo'n paar beste deuken in. Dan schoevelde de man weer weg over. Boschoppen en mandje van zijn karen. De autobestuurder kijkt hem na. Hij schudt van nijs met zijn kop. Onvoorstelbaar, mommelde in zichzelf. Niet te geloven. Hij wacht af. Dan zag de twee mannen tot flatgebouw uitkomen. Een langpotet en luidje lulbruier. Ze noorden doorman zo wis en secuur dat het liekt of lopen ze op aaier. Langzaam zet de persoonwagen zo'n zetje later in beweging. Als een slagge kropte over de verloren weg, daar ligt de gleensten onder de gleene winterhemel.